Welkom iedereen bij een nieuwe video van Pocket 5. Vandaag hebben we een Nuki, een beveiligingsslot die je dus aan je deur kan monteren. En die je dus met behulp van je mobiele, of met je smartphone dus kan bedienen. Dus je kan hem openen en je kan hem vergrendelen. Gewoon op afstand of wanneer je het raak komt lopen, dan gaat hij automatisch detecteren van, oh, je bent in de buurt. En dan gaat hij automatisch voor je open en dan vervolgens weer dicht. Hartstikke top systeem dus. Ik heb het even voor een maandje geprobeerd en ik kan zeggen, het werkt echt super goed. Maar als eerst gaan we even kijken naar de bevestigingsmogelijkheden. Dus deze bevestigingsmogelijkheden wat wij hadden en hij past niet geheel goed op ons plaatje. Het zat er net wat te diep in het slot, dus we moesten het plaatje even van de deur afhalen. Dat is misschien waarom het ook een beetje zo gek oogt. Maar we hebben het dus afgehaald, dus nu is het vlak met het slot. En dan heb je een plakketje, die kun je dus erop plakken. En dan kun je de Nuki hieraan bevestigen. Maar je hebt ook een mogelijkheid, mocht jouw slot net wat uitsteken, die heb je er ook. Dan heb je dit plaatje nog, waar je dus de Nuki aan kan bevestigen. En deze heeft een beetje een geultje erin. En die heeft dus van die schroefjes die je dus vast kan draaien om het op zijn plek te houden. Op zich is het geheel heel makkelijk in elkaar te zetten en best vanzelfsprekend. Ze hebben best wel een duidelijke handleiding ook erbij om je te begeleiden hiermee. En voor de rest, voor het instellen voor de Nuki is het ook best wel makkelijk. Dus je hebt een Nuki en je hebt ook een deursensor hier. Die dus detecteert of je dus de deur open en gesloten hebt. Helaas heb ik zelf hier wel problemen mee gehad met deze deursensor. Dat hij niet altijd goed detecteert of hij nou open of dicht is. Ook een optie wat je bij de Nuki bij kan halen is dus de Nuki Bridge. Standaard komt hij dus niet in het pakket, dat kost natuurlijk wel eventjes ietsjes meer, maar dat kan super handig zijn. Want je kan namelijk op afstand kan je nog steeds je Nuki beheren. Dus dan kan je hem vergrendelen en op slot doen, mocht je toevallig net vergeten zijn. Mocht je dat toch niet echt doen op afstand bedienen en je hebt zoiets van ik wil toch alleen bedienen wanneer ik in de buurt ben, door middel van mijn Bluetooth verbinding, dan hoef je dit natuurlijk niet bij te kopen. Handig is wel om een reserveslot te hebben en dat je aan beide kanten wel de deur kan openen. Op onze deur kan je dus niet van beide kanten openen, wat dus betekent mocht iemand anders of zijn mobiel leeg hebben en via de andere kant van de deur je sleutel in willen doen, dan kan je hem gewoon niet omdraaien en kan je niet open krijgen en dat is vervelend. Dus zorg ervoor dat je van beide kanten, als de sleutel hier al in zit, dat je de andere kant ook gewoon kan openen. En nu ga ik u even laten zien hoe het gaat met het ontgrendelen en vergrendelen van de Nuki. Dus ik heb gewoon de app geopend en dan heb je twee opties natuurlijk, heel makkelijk, waarbij je gewoon zegt ik wil het ontgrendelen. Nou, doe je dat? Hij maakt wel even wat geluid, maar zoals je kan zien, hij is nu ontgrendeld en hij kan gewoon open. Hartstikke top. Dus het enige wat de Nuki eigenlijk doet, is gewoon thuis de sleutel omdraaien via de app. En hij laat ook... Kom maar even dichtbij, wel. Oh, hij is even weg. We hebben hier ook een lampje die nu brandt. Zoals je ziet in de app, zie je dat er een stukje mist van de cirkel. Wanneer dus alleen het bovenste lampje hier brandt, betekent dus dat de deur ontgrendeld is. Wanneer ik nu ga zeggen, ik wil de deur vergrendelen, dus klikken we daar weer even op, dan draait hij weer even bij. En dan zul je zien dat het gehele ringetje brandt. En dat betekent dus dat hij vergrendeld is. Hij laat het niet voor altijd zien, hij laat het eventjes zien in het begin van oké, je weet dus dat hij nu dicht zit. Betreft stroom, krijgt het trouwens stroom van 4 AA batterijen die erin doet. En als het goed is, ik ben nog niet zo ver gekomen, ik heb het nu ongeveer een maandje in gebruik, maar ik heb nog niet gehad dat de batterijen al op waren, dus verwacht maar even dat je hier nog wel even mee kan gaan. Je krijgt een melding op je telefoon dat die 20% of minder een batterij heeft, dus dat is altijd handig om te weten. Dus ik zal hem even ontgrendelen. Even wachten, duurt eventjes. Dan heb je ook wat. En dan ga ik eventjes helemaal verderop lopen. 100 meter verderop. En dan laat ik je zien dat automatisch Nuki gewoon aangaat. Terwijl ik hem gewoon de telefoon in mijn zak heb. Belangrijk is wel dat je Bluetooth hiervoor aanzet. Want zonder Bluetooth weet je ook niet hoe dicht je erbij bent. En dan doet hij dat niet automatisch. Dus Bluetooth moet aan voor deze functie. Dus ik ga even, jij blijft hier gewoon lekker filmen. En ik ga weg even lopen. En dan kom ik zelf weer terug. En dan, ja. Dat is, dat is jou. En nu ben ik weer terug bij het huis. Dus als het goed is, wordt hij zometeen automatisch te ontgrendelen. Beetje bek af. Vooral te rennen.
Oké, je moet dus iets verder wegwezen. Ja, ik ben een rondje daaromheen gelopen, maar dat is dus niet ver genoeg. Maar uit ervaring doet hij op zich altijd best wel keurig. Maar nu dus hier aan komt zetten, dat hij het gaat ontgrendelen en vervolgens na 10 seconden dat je de deur hebt geopend en weer dicht gedaan hebt, dat hij dan weer automatisch dicht gaat. Het werkt absoluut goed, alleen een eindje van ongeveer 100 meter verderop is misschien niet lang en ver genoeg. Ik denk dat hij nog kijkt naar je GPS of zo waar je bent geweest. En om vervolgens te bepalen van oké, dit is ver genoeg of niet. Oh, ik moet echt nog meer beweging leren. Verwacht problemen met die deursensor. Die werkt dus niet altijd helemaal optimaal. Ik weet niet waar het dan ligt. Maar wij kunnen ook niet echt een andere positie voor de deursensor bepalen. Want als je hem hier doet, dan zit hij eigenlijk de balkje in. En dat is ook niet ideaal. Voor mij is dit gewoon prima, want dan kun je gewoon precies weten wat het is. Maar het wil gewoon niet, dus dat is jammer. Maar ja, voor de rest heeft Nucky nog allemaal leuke features erin. Nou ja, allemaal leuk trouwens, dus een beperkte hoeveelheid natuurlijk wat erbij kan komen. Maar ook heel leuk is trouwens bij de slot. Wanneer je dus de slot voor een lange periode unlocked laat, dus ontgrendeld. En je bent bijvoorbeeld de hele tijd uit de buurt van slot. En hij ziet dat niemand hier verbinding mee maakt. Dan gaat hij automatisch na 5 minuten op slot. En dat is best wel handig. Dus mocht je het vergeten, Nucky got you covered. Conclusie, wat vind ik van Nucky? Nucky, ik vind het echt een fantastisch product. Echt, het werkt super goed. We hebben het super handig gevonden, want wij hebben eigenlijk nooit sleutels mee van het huis. En als we weg zijn en we terugkomen, kunnen we gewoon simpelweg met onze smartphone, kunnen we gewoon de deur unlocken. En dat is super handig. Dus nooit bezorgen om een sleutel. Gewoon hup, bats, klats en je kan er binnen. Maar alleen als je telefoon vol is. Of tenminste, op zijn minst 1% heeft, zeg maar. Dus als je de buiten natuurlijk hebt, dan is het jammer, dan lukt het niet. Ook trouwens handig is, je kan ook gewoon met de hand dit draaien. Heb ik niet vermeld in de video, maar in de conclusie dus nu wel. Je kan gewoon bijdraaien, op slot doen en van slot doen. Dus dat is ook handig. Dus je hoeft niet altijd je telefoon bij je te hebben. En dat de ondersteuning voor allerlei sloten wat makkelijker is dan als we het nu hebben. Beperkte sloten kunnen dus nu een Nucky hierop plaatsen. En ik wil toch in de toekomstige producten van Nucky dat de ondersteuning voor alle sloten wat meer gemakkelijk is. Dat het wat meer universeel is. Nu moet je dus elke keer die configurator kiezen. Kijken van ondersteunt het mijn slot wel of niet. En hopen dat het kan. Want het is best wel beperkt nog op welke sloten dit kan. En de deursensor, ik weet niet, bij mij is het altijd een struggle. Is het altijd weer een gevecht ermee. Waardoor ik het eigenlijk zoiets heb van, ik ga er niet eens meer mee bezig. Dus nu zegt hij elke keer, deursensor is geblokkeerd. Maar weet je, de functies van Nucky blijven nog steeds gewoon werken. Automatisch al open gaan, via de mobiel open en dicht doen. Werkt allemaal gewoon, dus weet je, die deursensor, mij maakt het niet zoveel uit. Maar als je die informatie heel belangrijk vindt, als je deur open staat of dicht, dan is het misschien wel even handig om dit goed te hebben. En voor de rest, ja, ik vind het een super tof product. En ik kan zeker jullie aanraden als het op je slot past. En ja, dat was het. Dus super bedankt voor het kijken. Vond je de video handig? Zoek natuurlijk abonneer natuurlijk. Like deze video natuurlijk. En als je vragen hebt, stel ze in de comments hier beneden. En ik zie jullie allemaal weer terug in de volgende video. Hey, super bedankt voor het kijken naar deze video. Vond je de video natuurlijk leuk, behulpzaam of informatief? Doe natuurlijk een duimpje omhoog. Wil je natuurlijk meer zien van mijn kanaal, zou ik zeggen, abonneer natuurlijk. Mijn social media staat allemaal in de beschrijving. Je hebt allemaal linkjes daarvoor. Ik zou zeggen, bekijk dat. En tot de volgende keer.